In de omtrek, uit de Griepenerwaard, de Loperikewaard. Daar worden deze kazen gemaakt. Niet hier in Gouda zelf. Maar de boeren willen natuurlijk dat wij ook allemaal van deze heerlijke kaas kunnen genieten. Dus die worden momenteel verkocht. Boeren zijn hier in de blauw. Ja, dan ga je daar weer naartoe. Dat kan wel. Maar ik ga eerst jou even bot geven. Ik zei je 8 euro en een kwartje. Hallo. Wat is even wat horen? Ja, ik maak het Ja, dat klinkt goed. Hoe vragen we een keer nog? Voor deze kwaliteitskazen gaat ik 8,25 euro per kilogram. Weinig? Ja. Euro 26. 8,20 euro. Te weinig. 8,20 euro. Geef te weinig. 1 euro, 8,20 euro. Nee, 20. 8,25. 8,20 euro. 25. 11,50. Maar kaart. Hallo. Deze zijn zeker door de warm. Vielleicht die gelukkige sind mit einer Käsepaketen. Geprobeerd. Later stooi. Ja, en de wrokkende mensen. What kind of feet? Come look. Jetzt geht ihr vorne.
stukje veld wat los zit. En ik wilde vragen, kan ik... You can explain to
nu aus te doen. Ja, ik noem het altijd voormalig weeshuis. Voorzitter van het boord.
sinds 88. Ja, dat weet ik. Al die regels die je zo zelf niet aanpassen.
Kunnen de zon even uitzien. Met iedere van ons soms.